Vrienden, het wordt je toch ook niet makkelijk gemaakt als supporter van Feyenoord. Het zijn werkelijk hele zware tijden. En dan wat ik nu weer hoor en lees en waar ik dus, nou, waar werkelijk mijn verstand staat stil. De Feyenoord-spelers willen geen salaris inleveren. Moment even hoor. Hey. Ik pak even een momentje hoor. Jongen. Wat is dat? Wat is daar nou aan de hand? Hoe is dat nou te verklaren? De hele wereld staat in de fik. Heel Nederland moet aan alle kanten, moet iedereen zijn verlies pakken. Is het niet in de horeca, dan is het wel bij welk bedrijf dan ook. Alle ondernemers, iedereen is zo'n beetje de sigaar. Iedereen moet geld inleveren. Ook de mensen die daar werken, daar wordt ook aan gevraagd. Wil u een beetje meedenken en meehelpen en lever wat geld in? Of zie af van een vakantiegeld, of zie af van dit of dat, of laat die bonus gaan. En dat gebeurt er allemaal. Maar niet bij de Feyenoordspelers hoor. Nee, de Feyenoordspelers, die hebben daar maling aan. Die hebben totaal geen feeling en totaal geen touch meer met de werkelijkheid en met wat zich ook in de wereld en in Nederland afspeelt. Totaal niet. Hoe is het nou toch mogelijk dat als je 1,4 miljoen of 1,5 miljoen verdient en dat ze vragen aan jou, lever een ton in of zo, dat je daar dan moeilijk over gaat doen in deze tijd? Feyenoord heeft het ook al zwaar op dit moment. Die leveren ook elke week geld in, geen publiek op de tribunes en dat kost tonnen en tonnen. En dan vraagt Feyenoord, lever even wat salaris in. Nee, zeggen de spelers van Feyenoord. En wat denk je dan van mensen die op de tribune zitten normaal? Het legioen, wat denken jullie daar dan van? Stelletje mafkezen. Denk je dat die 1,5 miljoen verdienen? Of 1 miljoen? Of 8 ton? En hoe denk je dat zij daar tegenaan kijken? Dat jullie te personenmieterd zijn om 50.000 of 40.000 of weet ik veel wat in te leveren om een beetje mee te denken met de problemen van Feyenoord. Daar is dan toch geen enkel begrip voor. Dat snapt toch geen enkele Feyenoord supporter meer. Dan ga je toch helemaal vanuit je plaat, zoals ik. Jongen, ik kan maar 1 ding zeggen. Het wordt je niet makkelijk gemaakt om Feyenoord supporter te blijven.